Dit is nieuw kookboek van Rushan Javar samen met Ria van de Velde. Pottekeken bij Rushan. Vandaag is boekvoorstelling in standaardboekhandel in Lommel, België. En Rushan maakt een paar hapjes klaar. Dat is ene havier, tweede is sarma, derde is aubergine met brood. Wie heeft kookboek nog niet besteld? Er zijn nog een paar aantal en niet wachten. Dank u wel.